De lucht in de regio Rotterdam is zo vies dat de provincie Zuid-Holland extra maatregelen moet nemen. Dat blijkt uit een rapport van de provincie over luchtkwaliteit. Vooral in het centrum van Rotterdam en langs de snelwegen rond de stad zit zoveel stikstofdioxide in de lucht dat de mensen er ziek van kunnen worden. Oorzaak van de ziekmakende lucht in onze regio is vooral het autoverkeer. Stikstofdioxide blijft vooral met zonnig en windstil weer, zoals deze dagen, hangen rondom de wegen. En dat levert gezondheidsrisico's op. Vooral langs de A13 en in het centrum van Rotterdam zijn hoge concentraties te vinden. Verslaggever Michael Komans staat nu aan de Pleinweg in Rotterdam-Zuid. Michael, hoe erg is het eigenlijk met die vervuiling? Nou, hier aan de Pleinweg wordt dus regelmatig gemeten door de Milieudienst Rotterdam-Rijnmond. En er wordt dus regelmatig een overschrijding gemeten van stikstofdioxide. Uit de grafieken van de Milieudienst Rotterdam-Rijnmond blijkt ook dat een maximum gemiddelde jaargemiddelde is 40 microgram. En als je dan kijkt hier in de regio, dan vind je pieken van 185 microgram. Ja, dat is natuurlijk hartstikke veel. En als je dan kijkt naar het hele plaatje, dus naar de provincie breed, nou, dan zie je duidelijk dat Rotterdam er met kop en schouders bovenuit steekt als het gaat om luchtvervuiling. En Michael, wat voor extra maatregelen neemt de provincie nu om de luchtkwaliteit te verbeteren? Nou, in een uitgebreid rapport staat dat ze zo'n 12 miljoen euro gaan investeren in verbetering in hybride bussen, hun eigen wagenpark vervangen. Dat allemaal om de luchtkwaliteit beter te krijgen. Maar dat is volgens de provincie absoluut niet voldoende. De provincie niet alleen kunnen, dat we ook afhankelijk zijn van de maatregelen die de Rijksoverheid neemt. En die zal ook vol aan de bak moeten om te zorgen dat alles in orde komt op het moment dat ze het beloofd hebben. En dat is voor 2015. Tot die tijd heeft dus Nederland de tijd om de luchtkwaliteit hier te verbeteren. Nederland heeft namelijk als een van de weinige landen uitstel gekregen tot 2015, omdat de lucht hier gewoon zo slecht is. Als je kijkt naar de norm 40 microgram, ja, en wij zitten er bijna dagelijks 185 microgram, dus ja, overheen, ja, dan is dat best fors. Dankjewel, Michael Komans. Boekwinkel Donner in Rotterdam zal zo lang mogelijk buiten de financiële problemen van boekhandelketen Selectis worden gehouden. Dat heeft de bedrijfsleiding laten weten. Selectis heeft te weinig geld in kas om onder meer de salarissen en winkelhuren te betalen en is dringend op zoek naar een nieuwe investeerder. Voorlopig kunnen de winkels van het concern en dus ook Donner nog wel open blijven. We mogen vandaag niet filmen in boekhandel Donner en ook geen personeel spreken. Maar de vaste klanten maken zich duidelijk zorgen over de financiële problemen bij Selectis, de keten waar Donner onder valt. Verschrikkelijk. Ik dacht van ze zijn wel dicht, maar ze zijn gelukkig nog open. Als dit verdwijnt, ja, kan je naar een andere boekenwinkel gaan, maar dat is niet dit. Het is gewoon een begrip. Mensen komen van heinde en ver naar Donner, dus moet gewoon blijven. In januari leek Selectis uit de problemen door het aantrekken van een nieuwe investeerder. Maar Selectis en de investeerder zijn het niet eens geworden. En dus wordt het lastig de 42 winkels van deze keten open te houden. Bij boekhandel Van Gennep aan de Oude Binnenweg in Rotterdam kijken ze niet op van dit nieuws. Nee, het verbaast me niet. Het was wel bekend dat zij al maandenlang aan het zoeken waren naar een oplossing. En dat er al een paar reorganisaties geweest waren. Dus het verbaast me niet, maar toch schrik ik er nog van. Bij Van Gennep merken ze zelf ook wel dat het een moeilijke tijd is voor boekhandelaren. Het is moeilijk omdat meer mensen via internet hun boeken gaan kopen. Via bol.com en Amazon. En ik denk dat grote ketenboekhandels daar meer last van hebben dan de kleinere. Misschien dat iedereen naar bol.com gaat of wat dan ook. Ik doe het liever hier. Ik wil naar die boeken kijken en ik wil geholpen worden. En, Sinds ik een e-reader heb, koop ik geen boeken meer. Dus, helaas. Ik bestel ook heel veel bij bol.com en dat is toch het stukje gemak wat je dan hebt. Toch komen de problemen bij Selectis Donner volgens de eigenaresse van Van Gennep niet alleen door de groeiende internetverkoop. Ik denk dat in ieder geval dat er te veel mensen met passie voor het boek zijn vertrokken daar. Dat denk ik. Selectis overlegt nog met aandeelhouders en financiers om de boekwinkels zo lang mogelijk te sparen. Maar vooral dat het hier in deze wijk is, had ik helemaal niet verwacht. Dit is onmenselijk en ondierlijk. U ziet er straks meer over. Een delegatie van Tweede Kamerleden was vandaag op tournee op Goeree-Overflakkee. Het plan is de 4 gemeenten op Goeree samen te voegen tot 1 grote gemeente. Maar dat plan stuit op veel verzet bij het bestuur en de inwoners van 1 van die gemeenten, Goederede. On tour kregen burgemeesters en Kamerleden de kans om hun voorkeur uit te spreken. Rond het middaguur arriveert de bus in het haventje van Oldgensplaat. Daar kan iedereen even de benen strekken en een luchtje scheppen. Bij de geplande gemeentelijke herindeling op Goeree-Overflakkee worden Dirksland, Middelharnis, Oostflakkee en Goederede samengevoegd.
'S Ochtends is de bus vertrokken vanuit Goede Reden. En daar werd de weg meteen oversperd door boze inwoners. De gemeenteraad van Goede Reden is natuurlijk in meerderheid tegen deze fusie. En ik denk dat onze inwoners op deze manier laten zien dat dat ook zo is. Ik bedoel, zij stonden daar denk ik niet niks voor niks. Ik heb vooral aangegeven dat Goede Overflakkee één eiland is. Dat dus geografisch een eenheid is. En vandaar dat ik vanuit Dirksland het pleidooi heb gehouden om helderheid te scheppen over die bestuurlijke aansturing op het eiland. En daar één gemeente van te maken. Ja, ik vind de lokale democratie is niet van de bestuurders, maar van de bevolking. En als de bevolking het niet wil, dan moet je niet herindelen. Waarom zou je een gemeente opheffen als de mensen het niet willen? Ja, wij hebben gemeentelijke herindeling nooit uitgesloten. Maar het is niet zo dat het hoogste ideaal wat we hebben gemeentelijke herindeling is. Het is ook niet zo dat groter altijd beter is. Dus we komen ons echt verdiepen in de zaken zoals die hier naar voren worden gebracht. Ik hoop dat daarmee toch wordt uitgelegd dat ons DNA werkelijk anders is dan het DNA van de rest van het eiland. Het lijkt erop dat wij op dit moment nu nog de enige gemeente zijn die gedwongen worden tot herindeling. En ja, wij blijven, omdat de gemeenteraad dat wil, blijven wij natuurlijk pleiten voor het feit dat wij dat niet willen, dat instrument. Het is het ultieme middel wat de Kamer heeft en dat zou u niet moeten willen. In Middelharnis is vanmiddag nog een hoorzitting gehouden. Daarin spraken de Kamerleden met groepen burgers, organisaties en de gemeenteraden van de betrokken gemeente. Waarschijnlijk valt voor de zomer het definitieve besluit over de herindeling. Katten in de Dordtse wijk Stadspolders zijn hun leven niet meer zeker. Ruim 80 katten zijn de laatste maanden verminkt door een tot nu toe onbekende dader of misschien wel daders. 30 katten zijn inmiddels aan hun verwondingen overleden. Ongegeneerd zonnen in de buitenlucht. Het zou voor geen enkele kat een probleem moeten zijn. Toch wordt het in de Dordtse wijk Stadspolders afgeraden sinds het aantal verminkingen sterk toenam. De rode draad is voornamelijk rechter achterpoten die afgestroopt zijn. En toch op dit moment ingeslagen schedels en gebroken kaken. En wat voor ons recent heel nieuw is, dat is echt van de afgelopen week, is dat katten nu ook worden overdrenkt met accuzuur. Ik wil het gewoon niet weten hoeveel pijn zo'n beestje moet hebben. Dat is echt onmenselijk. Wordt u er niet ongelooflijk verdrietig van? Verdrietig en heel boos. Voornamelijk heel boos. Omdat één persoon of meerdere personen, dat hij dit überhaupt doet tegen een weerloos beestje. Dat maakt me echt heel boos. En niet alleen mij, maar onze hele stichting. Wijkbewoonster en kattenliefhebber Ine Brink hield haar katten altijd al binnen, maar is nu extra alert. Zeker nadat ze onlangs vreemde geluiden in een nabijgelegen tuin hoorde. Krijzen, gillen, ja, dat gaat door merg en been. Maar vooral dat het hier in deze wijk is, had ik helemaal niet verwacht. Eigenlijk je hoort dan wel eens geluiden, maar dan denk je dat er 2 katten zijn die aan het vechten zijn. Maar helaas is het dus zo. Walter Prik heeft inmiddels aangifte gedaan en contact gehad met de dierenbescherming. Verder hoopt hij de verdachte met de gegenereerde aandacht een halt toe te roepen. Dat het stopt. Mensen, degene die het doet, jongens, stop er gewoon mee. Dit is onmenselijk en ondierlijk. Wie kent het verhaal achter onder meer de eerste tewaterlating van het SS Rotterdam in kleur op 8 mm film? Het streekarchief Voorne-Putten en Rozenburg heeft een filmpje waar de tewaterlating op staat, maar heeft er nog vragen over. Het streekarchief hoopt het morgen van belangstellenden te horen tijdens de vertoning. Voor de archivaris van het streekarchief Voorne-Putten en Rozenburg is het smullen. In totaal 150 zeldzame films over de streek heeft het streekarchief de afgelopen jaren gekregen van particulieren. Morgen worden ze vertoond. Dit is de Spijkenissebrug, de nieuwe, die eind jaren 70 is gebouwd. En dan zie je vervolgens ook nog beelden van de Botlektunnel, die op dat moment in aanbouw is. Hij is dan bijna gereed om te worden geopend. Tussen alle historie ook deze kleuropname van het SS Rotterdam bij Verolmen in Rozenburg. Een fragment waarop je de tewaterlating ziet van de Rotterdam. Dat kan eigenlijk niet, hè, want die is in heiplaat. Ja, dus hoe dat nou zit, dat moeten we ook nog eens even nagaan. En wat dacht u van de beroemde RTM-tram tussen Rotterdam en Ouddorp in kleur? Ja, dit geeft toch weer net een mooiere dimensie aan het verleden dan de foto's die we vaak al kennen. Dit is de haven van Hellevoetsluis, de veerhaven. Dit is het zinken van een sleepboot in die veerhaven, de Helle Gat. En dat was in 1963.
We hebben nog wat nader onderzoek ernaar gedaan, bijvoorbeeld kranten, maar we hebben nog niet veel meer informatie erover kunnen vinden wat er nou precies gebeurd is. Ja, ze vinden het, zeker de oudere mensen, interessant om te zien. En ook de jeugd die vindt het op zich ook wel weer opmerkelijk van hoe vroeger het straatbeeld eruit zag. Goed, oude films bekijken kan dus, maar u kunt morgen ook een deel van uw eigen oude opname kosteloos laten digitaliseren. We hopen dat de zaal straks vol stroomt met zoveel mogelijk mensen die interesse hebben in de oude beelden. Maar ja, ook inderdaad met hun eigen materiaal komen. Komt het zien, de hele zaterdag in het Streekarchief aan de Rik in Brielen. De stand van zaken op sportgebied nemen wij door met Dennis van Eersel op de redactie. Dennis, dan eerst maar het laatste nieuws over Feyenoord. Ja, trainer Ronald Koeman lijkt komende zondag in de wedstrijd tegen de Graafschap 2 wijzigingen te gaan doorvoeren. Middenvelder Otman Bakal keert terug van een schorsing. Datzelfde geldt voor linksback Miguel Nelom. En zijn terugkeer leidt ertoe dat Stefan de Vrij toch weer op de bank moet plaatsnemen. Ondanks dat hij tegen FC Twente behoorlijk goed speelde. Het is wel een behoorlijk lastige afweging geweest voor trainer Ronald Koeman. Het zijn gewoon de keuzes die je maakt op basis van wat je weet, wat je ziet, hoe je een tegenstander wil bespelen. En vanuit dat maak je een keuze. Maar het is altijd pijnlijk voor wie dat ook is die dan niet speelt. Ten opzichte van het duel met Twente keert ook Otman Bakal terug in het elftal. Hij speelt op de plaats van Tony Trindade de Vilhena hier aan de bal. De jeugdspeler is door de KNVB opgeëist voor het Nederlands team onder 17 jaar en speelt ook daar erg goed. Ik vind het nog eigenlijk veel mooier en dat geeft dan ook het karakter aan als ik dan hoor dat hij gisteren onder 17 heeft gespeeld. Wel een penalty mist, maar 2 goals maakt en heel actief was. Nou, dat vind ik knap als je dan zo ineens van Twente, Feyenoord, onder 17, Nederland-Albanië. Natuurlijk is het een nationale jeugdteam, maar dat je dan toch ook weer die drive hebt om het ook daar weer te laten zien. Dan ben je uit het goede hout gesneden. En dan is er ook nog hockeynieuws, Dennis, want de Rotterdamse bondscoach Paul van As is teruggekomen op zijn eerdere veelbesproken beslissing. Ja, hij haalt zowel Take Takema als Teun de Nooijer, 2 bijzonder ervaren spelers, toch weer terug bij zijn selectie. Eerder besloot hij om ze te passeren. Hij wilde de jongere generatie hockeyers een kans geven. Maar na een paar oefenwedstrijden bleek dat zij toch bepaalde kwaliteiten missen. En dus een terugkeer richting de spelen van zowel de Nooijer als Takema. Dankjewel, Dennis van Eersel. En dat was de sport voor nu. Straks na het nieuws en het uitgebreide weer is er FC Rijnmond, gepresenteerd vandaag door Ruud van Os. En Ruud, het is prachtig weer buiten, maar we moeten toch kijken, hè? Waarnaar precies? Zeker weten. Geen Etienne Verhoef, geen Frank Vijg aan deze tafel. Wel uiteraard Jan-Dirk Stouten en een lid van de Raad van Commissarissen van Feyenoord. Wie? Graham Rutjes. Over 10 minuutjes in FC Rijnmond. Vandaag de laatste aflevering van onze serie over ontwikkelingshulp aan Kaapverdië door 3 Rotterdamse zorginstellingen. En daar een aandacht voor het drinkwaterprobleem in de bergdorpen. Vanuit Rotterdam is er eerder al een waterwagen geschonken. We keren terug om te zien of die verbetering heeft gebracht. Maar om te beginnen wordt bekeken of het ziekenvervoer over het water kan. We zijn in de haven van Porto Novo. Zomaar een boot huren op dit eiland is niet gemakkelijk. En daarom wordt besloten deze visboot te lenen om te kijken of het ziekenvervoer over water een oplossing is. Now we don't have a regular ship that goes to Tarrafal. It does it once in a while. So it's quite difficult. Normally you have to transport people by cars. Het is vanmorgen eigenlijk een hele rustige dag nog op zee. Er zijn wel golven en toch zie je het al alle kanten op gaan. Grotere schepen die stabieler liggen, die kunnen ze eigenlijk niet betalen. Dus ja, dit is eigenlijk geen goede oplossing om gewonden van de ene kant van het eiland naar de andere kant van het eiland te vervoeren. Imagine in one of those days when it's windy, it's rough, it's quite difficult. Nou, wat we hebben overwogen is om eens te kijken of we een 4x4 wagen hebben. Ik zal geen merk noemen. En in de vorm van een pick-up truck. En daar een behandelkamer op te bouwen. Nou, die wagen kan in principe, zou die zelfs in de regentijd in de dorpen Tarrafal en de andere dorpjes in het noorden moeten kunnen komen. Bij zowel ongelukken als voor behandeling.
Er lijkt een oplossing te zijn. Nu moet de komende tijd onderzocht worden of er voldoende sponsors te vinden zijn om de wagen te kunnen aanschaffen en te kunnen ombouwen tot een ambulance voor in de bergen. Tot slot gaan we terug naar Ribera Grande. Drinkwater in dit gebied is schaars. Er zijn maar een paar bronnen en die liggen ver uit elkaar. Om het water naar de dorpen te brengen is een paar jaar geleden een waterwagen geschonken. Dit is een mooi voorbeeld van een van onze projecten. Dit is een in Nederland gekochte tankwagen. Geschikt voor levensmiddelen, dus allemaal roestvrij staal. Daar gaat 16.000 liter water in. En wat gebeurt er? Die auto wordt elke dag gevuld met water. En gaat naar diverse tappunten waar mensen dan met hun jerrycans komen of vaak ook emmers. En hun water halen en weer terug gaan naar hun huis. Hoe zou dit anders gaan? Het was niet ongebruikelijk dat kinderen zo'n 1,5 tot 2 uur moesten lopen om water te halen. Dat gaat van schooltijd af. Dus nu hoeven ze veel korter te lopen, want die tappunten die zijn niet naast de deur, maar zeg maar een half uurtje lopen nog. Dus er is meer tijd voor huiswerken of voor thuisdingetjes te doen. Ik kom hier nu een aantal jaren, minimaal 1 keer per jaar. En ik zie toch echt vooruitgang. En merkt u dan ook dat het niet alleen maar het ontvangen van goederen is in dit soort landen, maar dat ze zelf ook een omslag gaan maken? Ja, en ik zie dat ook door de Kaapverdianen. U weet dat er zo'n 25.000 à 30.000 in Rotterdam en omgeving wonen, werken. Dat die zien wat wij doen, of die horen dat. En die uit zichzelf gaan zeggen van, hé, ik ben daar en daar geweest. Ik werk in de GGZ. Ik ga proberen om mijn collega's ook mee te krijgen om voor dat, in dit geval een project voor daklozen, om daarvoor iets extra's te gaan doen. En dat is hartstikke leuk om te merken. Dit was Rijnmond Nieuws. Veel plezier zometeen bij FC Rijnmond. Meer nieuws vindt u op onze website rijnmond.nl. Nog een prettige dag verder en een mooi weekend. Dag.